Ik vind die heel leuk. Ik vind het heel leuk dat jullie mij elke dag volledig onderspammen op social media. Dat ik 10.000 berichten krijg van iedereen op Facebook, Twitter, Instagram, bla bla bla. Wat ik niet kunnen vind, is dat mensen mijn mama en papa wel onderspammen op social media. Dan heb ik het in het volledigste over mijn papa op Instagram. Kijk, jullie mogen wel zijn foto's liken en zo, daar heb ik niks op tegen. Maar dingen onder zijn foto's plaatsen, zoals ik ben zijn ex. Dat doe je niet, want je bent mijn ex niet. 010 underscore angel, dat doe je niet. Dan krijg ik vragen aan de eettafel. Ah, Nathan, gezien dat je vriendin hebt waar je me niks over hebt verteld, dan zit ik daar echt zo. Dus doe dat niet, dank u wel. Nieuwe video, doe het zeker een duimpje omhoog. Bij veel duimpjes omhoog ben ik blij. En dan like. Zeg maar eens dit en ik zou zeggen, let's go. Om een beetje actueel te blijven, gaan we het vandaag hebben over de vluchtelingen. En niet echt de vluchtelingen in België, maar de vluchtelingen in Hongarije. Je kan nu denken, hey Sid, waarom praat je over Hongarije? Zo'n raar land in een rare stad. In Hongarije zijn er dus ook heel erg veel vluchtelingen. En die vluchtelingen kwamen in Hongarije zo van, yo, what up, we got a big kok. Eigenlijk niemand kwam dus binnen in Hongarije en ze hadden een slaapplaats nodig. Natuurlijk trok Hongarije zich daar geen kloten van aan en mochten ze één dag gaan slapen op een veld, ergens random. Die mensen zijn er dus één dag gaan slapen met z'n allen, dus dat was waarschijnlijk zo. Naar de velden! Naar de velden! Ja, oké. Oh fuck! Ze zijn er dus met z'n allen gaan slapen. Zo van, yeah, sleeping around here. En toen die mensen wakker werden, ja, omsingeld door de popo's. Ze werden daar wakker op een veldje, yeah. En ze waren volledig omsingeld door politie die hen gewoon wou helpen. Die mensen dachten natuurlijk, yeah, dat de politie hen ging meenemen en op het eerste vliegtuig terug naar hun land ging sturen. Maar dat was niet zo. De politie wou hen gewoon helpen. Die mensen begonnen dus helemaal weg te lopen. Zo van, yeah, you won't catch me. En zo probeerden ze dus weg te lopen van politie die hen eigenlijk niet eens wou straffen ofzo. Maar natuurlijk was er daar fucking veel televisie. Van over bijna heel de wereld, eigenlijk alleen Hongarije en zo, stonden mensen met big cameras. Yeah, we're filming this for the television. En ze waren het dus aan het filmen. Super goede beelden. Eén vrouw dacht funny te zijn en ze deed dit. What the fuck? Die dacht waarschijnlijk, jij. Yeah, we gaan hier gewoon iemand tackelen. Dan hebben we goed beeldmateriaal. Awesome! Super veel ups voor de man die vrouw heeft gefilmd. Want die dude heeft nu gewoon gezorgd voor het ontslag van die vrouw. Wat ze 100% verdient. Die vrouw verdient het ook om zelf getackeld te worden. En ja, het ergste is dat die meneer die getackeld wordt een kind op zijn rug heeft. Dat vind ik erg. Dat is erg. Het ergste is dat die vrouw dus echt gewoon haar voet uitsteekt. Zo van, yeah! Karate skills around here! Gelukkig is de vrouw ontslagen, ze heeft geen werk meer, ze gaat waarschijnlijk nooit meer aan werk komen. Volledig terecht. Wat ik niet kan vinden, is dat die mensen naar weglopen, zo van, yeah, we're running away, yeah, uh-huh. En ze laten het veld op deze manier achter, en ze laten alle voedselpakketten op deze manier achter, en ze gaan op de trein, en ze laten de trein op deze manier achter. Dat is niet oké. Nee. Oké? Kijk, heel veel compassie, respect, alles met die vluchtelingen. Wat doet dat niet? Als je ons land binnenkomt, neuk het dan niet nog meer. Die foto's die ik getoond heb, kwamen niet uit Hongarije. Die eerste wel, die andere kwamen uit Nederland en België en zo. De vluchtelingen zitten overal. Ik heb niks tegen vluchtelingen. Maar wow! Als je in ons land komt, doe dan niet zo fucking kut. We proberen jullie te helpen op elke manier mogelijk. We geven voedselpakketten. We stoppen jullie en mensen een huis. We geven jullie onderdak. En dan behandelen jullie onze grond en onze treinen en alles als strand. Deze pinguïn vindt het zelf erg. Ja! Kijk, ik zelf zou nooit vluchtelingen huis nemen. Gewoon, ik weet niet. Ja, nee, sorry. Maar alsjeblieft! Alright, oké, okay. Yes, Ik weet daar ook gewoon vluchtelingen zijn die gewoon naar hier komen omdat het in hun land te erg is. Snap ik volledig. België is een goed land. Duitsland ook. Frankrijk ook. Engeland ook. Maar behandel het land dan een beetje met respect, alsjeblieft. Zie ons als jullie gastheer en gedraag jullie als iemand die bij ons komt. Ja, doe dat gewoon vriendelijk! Praat onze taal! Dring jullie wel niet op aan ons! En like al mijn video's. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken deze video. Vond jij het nu actueel een beetje leuk? En vond je het leuk om mijn mening te horen over dit onderwerp? Smash dan zeker even een duimpje omhoog op deze video. Ook super awesome winnen. Deel deze video met al je vrienden. Ik ben Acid en ik zou zeggen, Hermes! What the fuck doe je in mijn huis?
Ik hou van het bakken van bananen. Ik hou van het bakken. Random op je random. Hoe lang ben je dan? Ik ben hier al 36 minuten. En 14 seconden. Wij 17 seconden. Bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je het leuk? Dan zeg je een duimpje omhoog. Ik ben echt de next. Let's fuck go. Tot morgen. Jij.